vind ik meteen heel gaaf wat je hier hebt staan, de overkapping Oslo. Het mooie daarvan is voorgezaagd, dus je hoeft niks meer zelf te zagen. Alles is op maat gezaagd. Neem zo'n schoor, neem zo'n dakbalk, is allemaal al gedaan. Ja. Het kost iets meer in aanschaf, alleen je bespaart een hoop klusuren. En als je iets minder kluservaring hebt... Is het gewoon fijn. Is fijn, hè? Punt. Ja, dat is een persoonlijke voorkeur. De een vindt het doe-het-zelf ook leuker, omdat er gewoon wat meer werk aan te pas komt. Vooral de mensen die het ook als hobby zien. Maar zorg dat die kanten klaar voorgezaagd is. De inkevingen zijn strak machinaal afgewerkt. Je legt de balken erin. En vooral de wanden, die moet je eigenlijk bij zowel het doe-het-zelf als bij de kanten klaar even nog op maat zagen. Zodat ze er mooi tussen invallen. Mooi tussen de palen invallen. Het framewerk die zetten we erin vast. En vervolgens zetten we de planken erop. Zoals je bij dit showmodel ziet, zie je dat wij de bovenkant even leeg hebben gelaten. Als dat optisch het mooiste is, nou, dat is absoluut persoonlijk. Maar in dit geval moest het om praktische redenen. Zoals je ziet is die volledig afgesloten. Met glazen wanden hebben we ervoor gezorgd dat we geen donker hok monster creëren als het ware. Maar dit hebben we puur gedaan, zodat de wind de overkapping kan verlaten. Want met een gigantische storm stond hier zoveel wind op. Ja. Vonden we het handiger om dit te doen. En je kan ook mooi even laten zien dat je je schoren dus kan wegwerken achter je wanden. Correct, je hoeft ze niet per se weg te laten. Ja, ja, absoluut. Glaswanden is volgens mij ook, zie je ook steeds meer. Meer en meer, puur omdat donkere hok wat je zo snel gecreëerd wordt. We hebben hier wat overkapping en waar je dat ook gelijk ziet, dat er al het licht wordt weggenomen. Nou, en dat hou je hier mooi in de overkapping met een glazen wand. En daar hebben we dan wel variaties op. Wij maken een keuze om de drie panelen te laten zien. We hebben ze ook met vier, we hebben ze smaller, we hebben ze langer. We hebben ze in het zwart, we hebben ze ook gewoon in het Larix Douglas. Er zijn genoeg variaties op mogelijk om je eigen wensen op die manier in te vullen. Persoonlijk vind ik dit ook heel gaaf. Dat triple blokprofiel. Triple profiel, net even wat strakker dan het Zweedse rabat, dat stapelen. Natuurlijk ook wel een hele stoere look heeft, maar dit nog net even wat moderner en chique. Absoluut persoonlijk. En ja. Is er in zwart en ook in red class. Met Larix zijn we volgens mij mee gestopt, want daar hadden we wel last van uitvallende noesten. Correct. Vandaar dat we nu op die manier doen. Misschien meteen leuk om nog een variant qua overkapping te laten zien hiernaast. De Hamar. Dan pakken we meteen de hele thema overkapping. Ja, goed idee. Kijk, wat het leuke is, als we de shot kunnen krijgen dat we even een plat dak, een puntdak en een zadeldak zien. Daarmee kunnen we even de modellen laten zien wat het meest gebruikelijk eigenlijk is bij de overkappingen. Iedereen heeft zijn voorkeur. Bepaalde klanten vinden het mooi dat je de dakbedekking krijgt te zien. Nou, van daaruit kun je dus ook weer keuzes maken uit verschillende soorten dakmaterialen. Van singles tot aan platen, van easy pannen tot aan... Dit is de stalen dakpanplaat, easy pan. Helemaal correct. Twee kleuren, rood en zwart zoals je ziet. Ja. Hebben we beide even laten zien. En dit is het kapschuurmodel. Ja, helemaal correct. Dat is met aquapan. Vergelijkbare manier van montage, alleen gewoon een andere afwerking, een andere look ook. Ja. Deze voelt ook wat korreliger aan, dit voelt wat gladder aan en dat oogt eigenlijk ook wat gladder. Dat zie je misschien ook goed terug op deze voorbeelden. Gewoon een stukje gladder, een stukje korreliger. Het heeft een totaal andere look. Ik vind zo'n kapschuurmodel voelt toch altijd wel ruimtelijk. Dat is wel heel gaaf en dit is... De Bergen L, maar je hebt hem ook nog in XL, hè? Dan is hij nog breder. Ja. Dan kan je weer allerlei maten kiezen. Ook dat is weer helemaal voorgezaagd. Dat geldt ook voor deze met het zogenaamde zadeldak. Dus eigenlijk gewoon een standaard puntdak. Ook weer helemaal voorgezaagd. Heb je ook die nok. Heel gaaf als je erin zit, vind ik persoonlijk. Je hebt hier vooral volgens mij voorbeelden staan met glad geschaafd. Kan je lekker dit doen met je hand erover? Dan wel, inderdaad. We hebben straks denk ik nog voorbeelden van fijn bezaagd. Correct. Er staat wat stoerder, maar dan moet je dit niet doen. Hè? Dan, Kun je wel doen, maar daar ben ik niet heel gelukkig van. En ik kreeg laatst een hele leuke vraag van een klant, zoals je bij deze kapschuur kan zien. Die zei van ja, ik wil wel graag mijn wand dicht, maar ik kom er niet bij. Want hierachter zit gelijk een andere schutting of een erfafscheiding. Dus de truc is eigenlijk ook heel simpel. In plaats van dat je eerst het framework monteert en de achterloop en de planken erop monteert, ga je nu gewoon simpelweg het framework op de grond, of het framework in elkaar maken, neerleggen, de planken erop gooien en in zijn totaliteit omhoog tillen. En met een paar schroeven zet je hem vast. Zo hoef je niet te priegelen achter een heel klein smal stukje wat nog overblijft erachter.
Dan leg je hem mooi gewoon in totaliteit, monteer je hem en plaats je hem zo in. Dan hoef je er niet achter te gaan staan. Tom, misschien een goed idee. Jij kijkt of er ondertussen al vragen binnenkomen. Ja, dat zal ik even in de gaten houden. Dan houden we even het thema overkapping eerst aan. Gaan we daarna wat mij betreft door naar vlonder, schutting en blokhutten. Hier staan nog een paar overkappingen die ik dan ook graag meteen even wil laten zien. Kijk Tom ondertussen naar of de vragen binnen zijn gekomen. Dit is een mooi voorbeeld van een do-it-zelf model. Wat ik eerder al zei, dan moet je wel iets meer zagen. Dat betekent dat je zo'n schoor op maat moet zagen bijvoorbeeld. En ook andere elementen op maat moet maken. Heel populair is om wandplanken verticaal te doen. Dat zie je steeds meer en meer. Hier is gekozen voor zwart. Dat kan ook weer met het triple profiel waar we het net over hadden. En je zou ook een channel siding plank kunnen pakken. Die komen we straks ook nog tegen. Het is een mooie combinatie dat je zowel een overkapping hebt, maar ook een stuk bergruimte. En dan zie je die daktrim met antraciet net even anders weer als in het standaard aluminium. Daarnaast heb je bij de overkappingen variant van een priëel. Daar hebben we hier een mooi voorbeeld van. Meer iets voor iets in achter in je tuin. Deze is dan van geïmpregneerd hout. Wel sfeervol, heel andere stijl. Is dus ook nog een goede mogelijkheid als je een overkapping zoekt. Voor wie liever niet met hout werkt en overkapping wil van aluminium, hebben we hier in Breukelen ook een aantal voorbeelden staan. En die staan hier aan de overkant. En zoals Tom zo net al zei, als je echt wil verkopen, goed de tijd voor je neemt, zich even voorbereidt wat je precies wil zien. Nou, dat zijn zeker bij deze aluminium overkappingen. Is het echt, ja, echt wel een aanrader om die afspraak te maken. Want ja, hier ben je al gauw, nou, 3 kwartier ben je wel kwijt voor een goede zitting. Alle varianten te zien in deuren, in schuifdeuren, een glasdak of polycarbonaat. Hoe dik wil je de staanders hebben? Er is heel veel mogelijk, ook qua kleuren. Dus voor aluminium, zeker een afspraak maken zou ik zeggen. Ja, er komt veelal maatwerk bij te pas, absoluut. Iedereen heeft zijn eigen wensen. En wat heel leuk is, ook populair, een spie. Dat kun je weer vullen met glas. Met een dichte wand, tot aan polycarbonaat. Ja, het kan zo gek als je zelf wenst, zo groot als je zelf wenst. Hoeken erin, mooie afwerkingen in, verschillende. En vooral ook de kleur. Ja. Heb jij nog brandende vragen over het thema overkapping? Ik heb er een paar ook toegestuurd gekregen op voorhand die wel leuk zijn om te benoemen. Ja. Ja, welke extra opties kan ik het beste meebestellen? Soms zijn het er zoveel. Wat is dan echt een goede extra optie waar je niet zonder kan? Bij een overkapping is natuurlijk dakbedekking is heel belangrijk. Ja. Veel mensen kiezen bij een overkapping toch voor het Larix Douglashout. Alleen de beschikbaarheid is gewoon de laatste jaren matig. Dus vandaar dat wij ook steeds meer het Red Class Wood als variant aanbieden. Belangrijk is de dakbedekking. Bij een platdak zou ik EPDM adviseren. Dat is gewoon het meest duurzame. En bij een schuindak is het ook een kwestie van smaak. Vind je die stalen dakpanplaten mooier of vind je die aquapan mooier? Wil je iets bijzonders, dan hebben we nog onze houten dakpannetjes. En ook per product geven we ook wel aan wat de duurzaamheid is. En de fundering is natuurlijk belangrijk. Ga je werken met Larix of met Red Class Wood, dan zeggen wij dat zijn zwevende houtsoorten. Die moet je niet in de grond stoppen. Dus bestel betonbanden mee, betonpoeren, zodat het niet blijvend nat is. Dat zijn wel, zeker als je werkt met overkappingen, wel de belangrijkste extra opties. En wat we net zagen, zo'n daktrim, dat maakt het natuurlijk bij een plat dak wel helemaal af. Vaak is een overkapping open, dus je hoeft verder qua ventilatie uiteraard niks te doen. Wat ik persoonlijk wel mooi vind, is je ziet bij deze overkapping is alleen de achterkant aan de buitenkant bekleed. Om hem ook dubbelwandig te bekleden, dat je ook je binnenkant bekleedt. En dan zoals hier zie je nog wel een beetje dat het regen wat aan de achterkant tegenaan heeft gedrukt. Dat zie je hier dan een beetje doorheen en dat ben je dan ook kwijt. Dus zeker het dubbelwandig maken vind ik ook wel een aanrader om dat mee te nemen. Kijk, hier zien we ook een mooie dakrootset. Eigenlijk de populairste in het assortiment. De verzinkte variant. 125 mm uit mijn hoofd.
gewoon een mooie afwerking van toch een chique kapschuur. Ja, goed punt, want dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Want doe je dit niet, dan slaat al je regenwater hier tegen je wanden aan. Ja. Dan worden je wanden vochtig. Ja, en daar ga je op een gegeven moment ook aan de binnenkant last van hebben. Dus die hemelwaterafvoer is inderdaad wel een belangrijk punt. Zeker bij verticale wandbekleding. Bij een horizontale zou je een onderste plank nog wel eens kunnen vervangen na jaren als die gaan rotten of iets dergelijks. Bij verticaal krijg je gelijk een wat groter probleem, aangezien je dan de hele plank, de hele wand moet gaan vervangen door gewoon geen dakgootset te gebruiken. Dus dat bewijst het. Voor overkapping, zeker als je iets minder budget hebt, is dit ook een hele mooie optie met zo'n schuifzonnedoek. Ja. Kan je hier mooi zien. Zijn er in verschillende maten. Deze is ook weer gemaakt met platte schaaf latexhout. Dus heb je iets minder budget, wil je wel een overkapping en flexibel zijn en ik wil wel zon of ik wil geen zon. Nou, deze doeken kan je open en dicht schuiven en is gewoon een hele mooie optie als je net iets minder budget hebt. Want budget is natuurlijk ook wel een ding. We stonden net bij het aluminium. Nou, dat is wel high-end. Dit is wat betaalbaarder met zo'n schuifdoek. En daartussenin zitten eigenlijk de Larix Douglas en de Red Class items. Check, check. Voordat we naar het volgende thema gaan, heb jij nog een vraag over overkapping? Ja, de livestream zijn ze binnengekomen, net niet. Even spieken. Kijk jij daar even naar, dan lopen wij ondertussen door. Hoe weet je welke betonpoor je moet gebruiken? Leuke vraag. Ja, in de chat. Dat is een goede vraag, zeker bij een overkapping. We hebben de schuine modellen en de rechte modellen. En ga je nou dichte wanden maken, dan wil je natuurlijk niet dat schuine model, want naast je poer heb je ook een betonband. En dan heb je net dat het niet mooi aansluit. Dus ik zou eigenlijk altijd zeggen, kies het rechte model. Dus ook met het water passen is het wat makkelijker dan die schuine. Wel, ja, dan zit je toch met zo'n schuine kant. Ja. En bij de wanden heb je gewoon veel voordeel. Persoonlijk vind ik de antraciet mooier dan het wit-grijs. En je ziet ook in de statistieken bij ons dat de meeste mensen daarvoor kiezen. En dan heb je natuurlijk nog een aantal groottes. De 15-15 dikte is de meest standaard. Is vaak voldoende. Ga je echt een robuuste, wat grotere overkapping maken. Bijvoorbeeld met staanders van 20-20 centimeter dikte. Dan zou ik wel onze XL betonpoeren aanraden. Ook als je bijvoorbeeld een grote schuur gaat bouwen. Maar meestal volstaat de 15-15 als je werkt met 12x12 of 15x15 staanders. Is dat prima. Hier hebben we ook, volgens mij is dit 14x14. Zou ook prima een betonpoer bijpassen. Hier op onze showroom is een mooi voorbeeld hoe je het niet moet doen zonder poer. Zet het Larix altijd zwevend van de grond af. Ja, en dan heeft het prima een lange levensduur. Zullen we naar het volgende thema of is er nog een overkappingvraag? Ik zie nog wel een leuke vraag. Hoe krijg je het minder warm in de overkapping? Ja, wat je kan doen, we hebben zo net, daar kunnen we wel even heen lopen, de polycarbonaatplaten gezien. Dus dat zijn die kunststofplaten waar wel licht door schijnt. Je hebt in twee varianten, het melkwit, daar komt weinig licht door. En je hebt zeg maar de helder, nou, de naam zegt het al, daar komt gewoon het licht doorheen. En die heb je ook in hittewerend. En dat kan je dus ook met hout combineren, we staan hier even bij het aluminium. En het mooie daarvan is dat het gewoon voor zorgt dat die enorme hitte die toch vaak van boven komt, net even wat dempt.